Alweer de la lieu. Alweer de la lieu. Test, test, test. Test. United begint wel sterk. Ja, sterk. Het is anders dan andere wedstrijden. Our captain, okay, come on, defense! Ferguson met de misser hier en dan is het de Swede die tempo maakt. De Hammond. Met de Delaney inside. Ja. 23-19 de tussenstand. En Benson, de drop. De Swede. Opnieuw Benson, pick and roll. Ah, goed, goed gespeeld daar. Toch opvallend naar het sterke eerste kwartier van Limburg United. Op een sterke start alleszins. Ja. Onbegrijpelijk eigenlijk hoe dat United zo'n voorsprong eigenlijk weg heeft gegooid. En dan komt Yoast terug in de wedstrijd. Zou eigenlijk niet horen, dat hadden ze... Yoast dat hier nog wel voor een voetbalsfeer zorgt. Heel mooi om mee te maken. De Lalieu voor Trey. En dat is dan toch jammer dat United dit laat zien als je weet tot wat ze... Ja, maar hier kun je die fans van Yannick Desiron. Yannick Desiron. Ah, dat was Lapo gewoon helemaal open. Helemaal open onder de ring. Ja, maar niet gezien. Maar wachten. Offensive rebound gemist, Yannick Desiron. Zoek opnieuw met de linkerhand de korf. Ja, die wordt erbij. Juist, gastbedalger in het duur. Anthony Lapo. Yannick Desiron. Wat een paas daar. Yannick Desiron. Ze zijn elkaar waard. Laten we het zo houden. Ze zijn elkaar zeker waard in deze wedstrijd. Het is nog wel twee kwart te gaan, maar het tweede, het derde en het vierde kwart. Oh, en de Alphenberg. Twee punten. Ik zie hetzelfde patroon. Als wanneer tegen Duitsland tegen Leeuwarden speelde. Snelle positie, twee point guards. Spencer Littleson, Benson. Ook als kind van de Jurk is er ook. 1 tegen 1 te Zwiezen. Kost de boek.